waar ben je en wat is je functie? Ik ben Otse Holbera en ik verzorg voor de Admiraliteitsdagen Joen. Het programma van de HVBRA orkesten uit de regio. En welke orkesten binnen jongens al? Je bent 6 orkesten, we zijn schrik uiteenzet met Concordia Woonzet. Nu zit op bühne zit SDG uit Nes. We krijgen straks het jeugdorkest van Open Strijen aan de oostkant van Nooril uit Aaien. Dan krijgen we de Lauwers van Vaar uit Ien Germ. Eufonia Tenaat, zelfs Ian de laatste acte de presentatie aan. En het laatste komt dan het thuisorkest van Vaar Oranje Doggen. Speel ik in een orkest? Ik speel zelf in een orkest, Braas met Excelsior Verve. Daar speel ik zelf bij, maar Joert ben ik meer aan het regelen en het voorbereiden en de mensen die goede kant uit helpen. Dat we misschien al een leuke joenen hebben op deze vrije joen in Doggen. En wat is het mooie aan blaasmuziek? Wat lukt jou dat zijn? Ja, het is een stukje vriendengevoel, maar ik natuurlijk met muziek bezig ben en alleen nog één soort muziek. Heel vaak wordt er arrangementen spelen. Je kan van alles hebben, of jongens al heren kent. En ja, de arrangeurs die pakken de mooie dingen uit de klassieken, uit de pop, uit het koor wereldwijd, uit zang wereldwijd en dan maakt je daar. Maar de maar muziek, dat is mooi. Daar ben je wijzer van, daar ben je blij van. Jim, jij speciaal komt voor één orkest? Ja, voor één orkest, Concordia van Woonzet, ja. Ja, we hebben herlijke optreden en we luisteren nu even naar de Horta. Ja. En je bent al jaren belutsen bij Concordia? Ja, 40 jaar ongeveer. Ja, 40 jaar. Zoiets. En je speelt je nog altijd zelf mee? Ja, op de bas, hè. Op de? Op de bas. Je mag het instrument begonnen. Op het cornet en steeds groter worden en op plastic op de bas, hè. Dat is het grootste instrument wat er is. Ja. Ja. En wat had je altijd zo lutsen aan blaasmuziek? Eigenlijk zit in de hele familie, van jongs af aan er al bij en dat bleef ik zo, dat we haast niet meer kennen. Hè? Dan houden we ermee op. Dat je inderdaad geen lucht meer had te blazen? Als we geen lucht meer hadden, dan houden we op, ja.